De brand begon in de garagebox op de hoeken. Daar wie eigenaar Wim Jonker maar zijn motor aan het sleuteljen. Doet hij nou een bakje koffie weer omkwam, wie het mis. Toen wij de door hier betrokken werden, zoveel riek en zoveel knepper en vuurgeluiden. Dat heb ik heel wat spul eruit pakken kent. Nou, en die bellen en mijn maat is met wat amers begon te draven. Maar ja, wie geen hard meer aan, binnen net. Maar kreeg ze kapot denk ik, of net? Ja, dat kan je wel stellen, ja. Het vuur sloeg oer naar zo'n garageboxen en er kwam een heel soort reek vrij. Je hebt op een gegeven moment dat de brand hoger opschaald wordt naar de brand. Maar ze kunnen net blussen, want er is geen water. Het is toch wel gods geklaagd op een industrieterrein, waar al je panden en bedrijven al zitten, dat je geen bluswater hebt. Het korps van de Jouwer hoopt de brandwacht van het Heerenveen maar een grote watertransportwijn van meer bluswater. Maar door de snelheid waarmee de brand zich verspreidde en de grootte van de brand was meer water nodig dan de brandkranen konden leveren. En daarom is opgeschaald en is dus een groot watertransport opgebouwd. Om tolvoeren heen hier de brandwacht het vuur onder controle.